hou heel veel van zingen. Want omdat ik dat heel mijn leven al doe. Ik heb mijn vader meegenomen en twee vriendinnen en klasgenootjes. Zij is ontzettend muzikaal, dat weten wij sinds de geboorte. Ik ben Hongaars, half Hongaars officieel. Je bent toch veel in deze moeder? Jongens, ik ben toch niet deze. Ja, ik moet blijkbaar corrigeren dat ik helemaal Hongaars ben. Ik ben wel hier geboren, maar ik ben wel Hongaars. Ik vind het een beetje vreemd dat ze beide ouders zijn Hongaars. Want het is echt geen half Hongaars. Ik hou de Nederlandse regel aan. Oké. Mijn ouders zijn allebei klassieke muzikant. Ze spelen allebei in een orkest, zijn beroepsmuzikant. En mijn opa en oma van mijn vaders kant zijn allebei beroepsaltviolist. En mijn opa is ook erg bekend in Hongarije. Het is met de paplepel erin gegoten. Dus ik weet niet te veel van lichte muziek alleen door haar. Maar vond het altijd mooi als ze heeft wat gezongen. Ik denk dat Lutsa de next pop talent wordt, omdat ze een, ik wil daar niet zoveel over verklappen, maar een heel bijzonder stemgeluid heeft. Lutsa, Konrad. Ja, klopt. Nou, succes. Succes. Ik ben bang dat ik misschien dichtklap. Daar ben ik heel bang voor. Maar ja, ik zie wel, het is wel een momentopname. Dus het gaat goed of het gaat niet goed. Of het goed of niet goed gaat, kan de achterban zien vanuit de skybox. Maar het gaat om de jury. Gunnen zij Lutsa de volle 60 seconden? Hallo. Goedenavond. Luca. Niet helemaal. Lutsa. Lutsa. Hoe oud ben je? Ik ben 19 jaar. Lutsa, er zijn duizenden mensen die zich hebben opgegeven voor dit programma. Dus wij zien ook echt heel veel talent voorbij komen. Maar wij zoeken iets unieks, weet je, iets bijzonders. Wat is dat bij jou? Qua zang denk ik mijn stemgeluid. Of dat is wat ik te horen krijg in elk geval van vrienden van me. Dat mijn stemgeluid vrij bijzonder is. Dus en dat wil ik ook graag laten horen. Wat ga je voor ons zingen? Ik ga het nummer Can't Hold Us Down doen van Christina Aguilera. Je pakt er wel gelijk eentje. Ja, dat klopt. Ik hou van een uitdaging. Dat is een hele goede instelling. Yeah. Heel veel succes. Oh, oh, yeah. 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 So, what am I not supposed to have an opinion? Should I be quiet just because I'm a woman? Call me a bitch cause I speak what's on my mind. Cause it's easier for you to swallow if I stand and smile. When a female fires back, suddenly me talker don't know how to act. So he does what any little boy will do, making up a few false rumors or two. That for sure is not a man to me. Slandering names for popularity. Said you only get your fame through controversy. But now it's time for me to come and give you more to say. For my girls all around the world, I've come across a man who don't respect your worth. Thinking all women should be seen, not heard. So why don't we do, girls, shout out loud. Never been mad, we're gonna stand our ground. Lift your hands high and make them proud. Take a deep breath and say it loud. Never can, never will, can hold us down. Wat zo grappig was aan deze auditie. Echt respect, by the way. Is dat het beeld niet zo goed klopte bij hetgeen dat ik hoorde? Je bent eigenlijk veel te lief voor het liedje dat je hebt gezongen. Oh, ik kan wel er zijn, hoor. Precies. Gooi je haar los. Laat je gaan. Je hebt een nu? Muzikant. Doe maar meid. Gooi je haar eens. Nee, nou, komt ie, hoor. Beter. Ja, je bent meteen ja, veel beter. Ja. Ja, je hebt echt een talent. Je hebt het heel netjes gezongen, maar toch ook wel weer met een rauw randje. Ja, je hebt wel iets bijzonders. Dankjewel. Die mensen hebben gelijk te zeggen dat je een bijzonder geluid hebt. Dank jullie wel. Je hebt iets ongelooflijk muzikaals. En vooral je timing, man. Je was echt steengoed in je timing. Leuk. Fris. Ja. Zag ik deze? Op het einde? Die, ja. Dat is het teken dat ik heel blij ben. Dat staat voor rock'n'roll, toch? Zeker weten. Ja, dat is precies wat bij je past. Heel Hongaars. Dank je wel. Het is een gerecht. Het is gebaat. De Hongaarse power. Goulash. Goulash. We zien je bij de boekje. Ja. Heel erg bedankt. Dank jij je wel. Bedankt. Oké, okay. Doei. Daar is Lutsa. Zo gaat het goed. Wat zei hij nou? Jerriken? Jerriken? Kindje, dat was geweldig, zei hij. Hoe zeg je dat? Jerriken? Jerriken. Jerriken. Hoe zeg je bijzonder goed in Hongaars?
Zo dadelijk was voor. Nou, ik vond het echt chocolade tos hoor. Ja. Ja, heel goed, bijna. Jongens, ga het lekker vieren en volgende ronde weer gewoon. Ja, dankjewel. Bedankt.